Het geschrie echo door de marmeren gangen van de Villa Iovis. Drong door de fresco's met bakchantische taferelen en reikte tot in de twijnen, waar slaven zich in stilte verschuilden. Het was geen kreet van genoot. Het was het verschurende gammer van een ziel die uiteen viel, nacht na nacht herhaald. Terwijl Tiberius Caesar, keizer van Rome, zijn residentie op Capri transformeerde in een gruwelkamer, die zelfs Hades zou doen terugdeinzen. Het jaar was 27 na Christus, en de machtigste man ter wereld had ontdekt dat niet al het goud van Rome zijn verloren menselijkheid kon terugkopen. 20 jaar eerder, toen hij nog slechts de stiefzoon van Augustus was, liep Tiberius Claudius Nero door de Roman Forum met de houding van een geboren veroveraar. Lang breed geschouderd en gespierd door militaire campagnes in Germanië, straalde hij een autoriteit uit die senatoren deed buigen uit eerbied. Zijn blauwe ogen, herfst van zijn Germaanse voorouders, skitterden met de koele berekening van iemand die barbaarse stammen had getemd en keizerlijke grenzen had geconsolideerd. De geur van vers gelooid leer van zijn militaire sandalen mengde zich met het aroma van wierook dat zijn aanwezigheid altijd begeleidde, zijn stappen markeren als die van een halfgod onder stervelingen. In die gouden dagen van het begin van het Rijk leek Tiberius voorbestemd voor grootheid. Zijn militaire overwinningen weerklonken door de amphitheaters, waar menigten zijn naam riepen met religieuze ijver, munten met zijn beeltenis circuleerden van Bretagne tot Egypte, elk dragend de belofte van een glorieuze toekomst. Wanneer hij over de Palatijn liep, woog zijn purperen toga als de zeilen van de schepen die de Middellandse Zee domineerden, en zijn stem weerklonk met het gezag van iemand die geboren was om te commanderen. Schrijvers registreerden zijn decreten met bevende handen van bewondering, en Romanse matrones fluisterden over zijn mannelijke schoonheid in de openbare baden. Maar achter die façade van absolute macht wierp een schaduw zich al over de ziel van Tiberius, in want die al sinds zijn jeugd bloedde, en die Augustus, in zijn politieke genialiteit, had veranderd in een dodelijk wapen tegen zijn eigen stiefzoon. De eerste klap kwam vermomd als eer het gedwongen huwelijk met Julia, de dochter van Augustus. Het was het jaar 11 versus, en Tiberius, toen firste zitwaan Vesiab oud, werd gedwongen te scheiden van Vipsena Agrippi, de liefde van zijn leven, om te trouwen met een vrouw die hij alleen kende door de schandalen, die in Rome werden gefluisterd. Julia was niet alleen jong, ze was een 16-jarig meisje, wiens ogen al de hardheid droegen van iemand die te vroeg had geleerd dat haar lichaam een ruilmiddel was in het keizerlijke politieke spel. Dochter van Augustus en Scribonia, was ze opgegroeid in de gangen van de macht, waar elke glimlach een prijs had en elke genegenheid een agenda verborg. Toen Tiberius haar voor het eerst zag op de dag van het huwelijk, staande in het atrium van de keizerlijke residentie met haar witte zijden stola, die contrasteerde met de bleekheid van haar huid, voelde hij geen verlangen, maar een viscerale afkeer die hem de maag omkeerde. Het huwelijk werd gevierd met een pracht die zelfs de Saturnalia overschaduwde. Rozenblaadjes vielen op de menigte, terwijl priesters hymnen zongen aan de goden. De geur van mirre en kaneel vulde de lucht, vermengd met het aroma van de weelderige banketten die 3 dagen duurden. Maar achter de gouden maskers en de protocolair glimlachen ontvouwde zich een tragedie in slow motion. Tiberius, gedwongen de hand van dat meisje vast te houden dat onmerkbaar beefde, voelde elke vezel van zijn wezen zich verzetten tegen wat hem werd opgedragen. De eerste nachten waren een stille marteling. Julia, door de eunuchen van het paleis geïnstrueerd over haar huwelijkse plichten, lag als een offerande in het bruidsbed. Tiberius, geconsumeerd door een mengeling van walging en medelijden, probeerde zijn keizerlijke verplichtingen na te komen, terwijl de geesten van Vipsena elke beweging achtervolgden. De kamer, geparfumeerd met jasmijnolie en versierd met erotische fresco's, veranderde in een kamer van psychologische marteling,
waar twee gevangenen van de staat probeerden menselijkheid te vinden, in een daad, die van alle liefde was ontdaan. De bedienden van het paleis, getraind in de kunst van de stilte, fluisterden in de gangen over de gedempte kreten die uit de keizerlijke kamer echoen. Sommigen spraken van tranen die de purperen zijden lakens bevlekten, anderen van gefluisterde gesprekken tot aan de dageraad, wanneer Tiberius de kamer verliet met het gezicht van iemand die nog een stuk van zijn ziel had verloren. Cicero, in zijn bewaard gebleven brieven, vermeldde geruchten over de melancholie die over de Caesar viel als een goddelijke plaag, zonder de aard van deze kwelling te specificeren. Julia ontdekte op haar beurt dat het zijn van de vrouw van de keizerlijke erfgenaam een nog zwaarder last was dan het zijn van de dochter van Augustus. Haar jeugdvriendinnen werden op keizerlijk bevel verwijderd, vervangen door respectabele matrones, die elke stap, elk woord, elke gezichtsuitdrukking in de gaten hielden. De vrijheid die ze in haar jeugd had gekend, wandelingen door de tuinen, gesprekken met dichters, spontaan lachen, verdampte als dauw onder de meedogenloze zon van het keizerlijke protocol. Ze werd een decoratieve pop, tentoongesteld op publieke ceremonies, en teruggetrokken naar haar vertrekken, wanneer ze niet meer nodig was. Voordat we verder gaan met het ontrafelen van de gruwelen die volgden, neem even een pauze en denk na, hoeveel verhalen, zoals deze zijn begraven door officiële historici, hoeveel duistere geheimen van de macht wachten nog om onthuld te worden. Als je gefascineerd bent door deze verhalen, die de verborgen kant van grootheid laten zien, abonneer je dan op het kanaal en activeer het belletje. Want in de komende weken duiken we nog dieper in de afgronden van de geschiedenis en onthullen we waarheden die je alles zullen doen betwijfelen wat je dacht te weten over macht en de gevolgen ervan. Jouw abonnement maakt het ons mogelijk om deze historische onderzoeken te blijven uitvoeren die het verleden ontmaskeren. De volgende jaren waren een geleidelijke afdaling naar de hel. Tiberius, niet in staat om echte genegenheid in zijn huwelijk te vinden, begon troost te zoeken in steeds duisterdere genoegens. De biografen uit die tijd, met name Suetonius, noteerden geruchten over privéfeesten, waar jonge slaven werden gedwongen mythologische scènes uit te beelden, die uitmonden in bloederige orgieën. Het paleis, ooit een symbool van orde en beschaving, begon te stinken naar zuur wijn en onderdrukte angst. Julia, geïsoleerd in haar gouden vertrekken, ontwikkelde een melancholie die de keizerlijke artsen niet konden genezen. Haar haar, voorheen glanzend als zwartzijde, begon zijn glans te verliezen. Haar huid, ooit vergeleken met Carrara marmer door de dichters, kreeg een ziekelijke bleekheid die geen cosmetica kon verbergen. Ze bracht uren door kijkend uit het raam, starend naar het water van de Tiber, alsof ze daarin een ontsnapping zocht die ze wist onmogelijk was. Haar enige metgezellen waren boeken, vooral Griekse tragedies, waarin ze echo's van haar eigen lijden vond. De geboorte van haar eerste zoon, Drusus, in Sebemas her, bracht een korte hoop op verlossing. Een paar weken lang ademde het paleis opgelucht toen Tiberius oprechte genegenheid voor het kind toonde. De voedsters rapporteerden dat hij urenlang naar de wieg keek, alsof hij in dat onschuldige gezicht een reden probeerde te vinden om door te leven. Julia, verzwakt door de bevalling, maar vernieuwd door het moederschap, leek een doel te hebben gevonden dat verder reikte dan de keizerlijke verplichtingen. Maar geluk was een luxe die het lot niet zou toestaan. Drusus stierf enkele maanden later aan een koorts die de artsen niet konden bestrijden. Het kind verwelkte, terwijl de beste genezers van het rijk zich afwisselend in wanhopige pogingen bevonden om het te redden. Tiberius verliet de kamer van zijn zoon niet, fluisterde gebeden tot de goden en bracht steeds extravagantere offers. Toen de dood uiteindelijk kwam, op een koude wintermorgen, brak er iets onherstelbaar in de keizer. Julia herstelde nooit van het verlies
De rouw veranderde in een ziekelijke obsessie, die haar als een kanker verteerde. Ze liet het lichaam van het kind balsemen en hield het in een gouden sarcofaag in haar vertrekken, tegen fluisterend alsof het nog leefde. Dienaren vertelden dat ze nachtenlang de kleine kist omarmde. Slaapliedjes zong die door de gangen echoeden, als gejammer van verdoemde zielen. Haar geestelijke gezondheid, al verzwakt door jaren van gedwongen huwelijk, begon te uiteen te vallen als perkament blootgesteld aan vuur. Tiberius, niet in staat om met het verdriet van zijn vrouw om te gaan en verteerd door zijn eigen schuld, vluchtte steeds meer in zijn perversies. De Villa Iovis, zijn residentie op Capri, werd een laboratorium van verdorvenheden, die de menselijke verbeelding tarten. Volgens verslagen bewaard in de archieven van Tacitus, creëerde de keizer een harem van kinderen, die hij vicious noemde, jongens en meisjes ontvoerd uit provinciale families en getraind om zijn meest smerige verlangens te bevredigen. De details van deze orgieën, genoteerd door spionnen die zich onder de dienaren infiltreerden, zijn te verontrustend om volledig te beschrijven. Het volstaat te zeggen dat ze rituelen betrof die seksueel geweld vermengden met religieus elementen, een godslasterlijke liturgie creërend, waarin genot zich voedde met lijden. De ondergrondse kamers van de villa werden omgetoverd tot theaterscènes, waar kinderen werden gedwongen Grieks-Romeinse mythen uit te beelden, die eindigden in menselijke offers vermomd als Dionysische extase. Julia, opgesloten in Rome, terwijl haar man zich overgaf aan zijn ondeugden op Capri, veranderde in een schim van zichzelf. Op 28-jarige leeftijd leek ze een te vroeg verouderde oude vrouw. Haar haar was waldig wit geworden, en haar hoofd, ooit vergeleken met rozenblaadjes, was getekend door diepe rimpels die het verhaal vertelden van elke vergoten traan. Ze had de gewoonte ontwikkeld om zichzelf tot bloedens toe te krabben, littekens achterlaten die ingewikkelde patronen vormden als hieroglyphen van pijn. De keizerlijke artsen, verbijsterd door een melancholie die niet reageerde op enige bekende behandeling, begonnen te fluisteren over demonische bezetenheid. Julia sprak urenlang alleen, voerde gesprekken met onzichtbare gesprekspartners, die haar leken te martelen met ondraaglijke herinneringen. Soms schreeuwde ze de namen van dode mensen, andere keren fluisterde ze geheimen die de eunuchen discreet lieten kruistekenen. Haar eetpatroon werd onregelmatig. Dagenlang geen voedsel aanraken, gevolgd door episodes waarin ze alles wat ze vond at als een hongerige. De genadeslag kwam in 2 jaar, toen Augustus de buitenechtelijke affaires van Julia ontdekte. De dochter van de keizer, psychisch verwoest door het huwelijk met Tiberius en wanhopig op zoek naar enige troost, had zich met verschillende minnaars bemoeid, waaronder Marcus Antonius, de zoon van de beroemde generaal. De details van het schandaal, bewaard in brieven onderschept door de Praetoriaanse garde, onthulden geheime ontmoetingen, die meer leken op sessies van wederzijdse therapie tussen gebroken zielen, dan op liefdesavonturen. Toen Augustus Tiberius confronteerde met het bewijs van overspel, toonde de keizer geen woede, alleen een ziekelijke opluchting die het bloed van de aanwezigen deed stollen. Zijn lippen kromden zich in een glimlach die zijn ogen niet bereikte, terwijl hij mompelde, eindelijk heeft ze de moed gevonden die ik nooit heb gehad. De kilte van zijn reactie was angstaanjagender dan welke woede-uitbarsting dan ook en onthulde de omvang van de emotionele dood die in zijn ziel had plaatsgevonden. Julia werd verbannen naar Pandateria, een roodachtig eiland, waar de wind constant heelde als eeuwige lamenten. Daar, beroofd van wijn, cosmetica en elke luxe, verwelkte ze langzaam als een bloem uit de grond gerukt. De brieven die ze erin slaagde te smokkelen naar trouwe vrienden, eeuwen later ontdekt bij opgravingen, onthullen de verschrikking van haar laatste jaren. De zee roept me elke nacht, schreef ze in een van die brieven, maar zelfs in de dood zou ik geen vrede vinden, want mijn zonden zouden me voorbij de Styx volgen. Tiberius,
Eindelijk bevrijd van de vrouw die zijn levende vroeging vertegenwoordigde, stortte zich volledig in de verdorvenheid. De Villa Iovis werd een necropolis van genoot, waar de grens tussen leven en dood verwaagde in steeds extremere rituelen. Officiële bezoekers rapporteerden een zoete en misselijk makende geur, die de hele residentie doordrong, een mengsel van wierook, gefermenteerde wijn en iets ondefinieerbaar macabers. De muren, versierd met fresco's die mythologische martelingen afbeelden, leken in het flikkerende licht van de fakkels te pulseren met eigen leven. De services van Tiberius werden geworven via een sinister netwerk dat zich over het hele rijk uitstrekte. Boerenfamilies kregen bezoek van elegant geklede mannen die fortuinen boden voor hun mooiste kinderen. Degenen die weigerden ontdekten dat hun oogsten op mysterieuze wijze werden verwoest of dat hun vee werd weggevaagd door plotselinge ziektes. Het alternatief was duidelijk: de kinderen vrijwillig afstaan of ze verliezen, samen met alles wat ze hadden. De meesten kozen het eerste pad, zichzelf troostend met de leugen dat hun kinderen een eervolle functie in het keizerlijk paleis zouden vervullen. De waarheid was wanendig duisterder. De kinderen werden onderworpen aan een proces van opvoeding dat systematisch hun menselijkheid vernietigde. Gescheiden op leeftijd en fysieke schoonheid werden ze getraind in kunsten die dans, theater en prostitutie combineerden in een duivelse synthese. Degenen die weerstand boden of tekenen van rebellie vertoonden, werden als voorbeeld gebruikt voor de anderen. Hun geschreeuw weerklonk door de gangen als symfonieën van terreur, die de anderen in absolute onderwerping hielden. De vertrekken van Tiberius waren verbouwd om op onderwatergrotten te lijken, met wanden bedekt met schelpen en koraal, die verontrustende echo's creëerden. Daar, gekleed in slechts een transparante tuniek die een lichaam onthulde, dat de tekenen van losbandigheid begon te vertonen, presideerde hij over orgieën die dagenlang duurden. Zijn gezicht, ooit vergeleken met Homerische helden, had een groteske verslaping gekregen. De blauwe ogen die ooit schitterden met keizerlijke autoriteit, waren nu glazig en bloeddoorlopen, gefixeerd op zijn slachtoffers, met een roofzuchtige intensiteit die dieren op de vlucht deed slaan. De nachten op Capri volgden een macaber ritueel, dat de overlevenden weinigen waren dat, beschreven in fragmenten van herinneringen die ons bereikten via christelijke biechtstoelen uit latere eeuwen. Tiberius begon de festivals met het reciteren van verzen van Homerus, zijn stem nog steeds krachtig weerklinkend door de marmeren kamers. Geleidelijk aan veranderden de epische verzen echter in Dionysische gezangen, vervolgens in dierlijke kreten die niet meer menselijk leken. De kinderen, verdoofd met wijn vermengd met bewustzijnsveranderende stoffen, werden gedwongen rollen te spelen in drama's die altijd eindigden in echte gewelddadigheid. De bedienden van de villa ontwikkelden een gebarentaal en blikken waarmee ze konden communiceren, zonder de aandacht van de keizer te trekken. Ze wisten dat te veel getuigen of inadequaat reageren op de verschrikkingen die ze zagen, kon resulteren in onvrijwillige deelname aan de spelletjes van Tiberius. Velen ontwikkelden zenuwtics, compulsief knipperen, trillende handen, hysterisch lachen op ongepaste momenten. Het huis, dat een symbool van keizerlijke macht had moeten zijn, veranderde in een krankzinnige gesticht, waar gekken voor een grotere gek zorgden. Julia stierf in 14 acres, hetzelfde jaar als Augustus, weggekwijnd door ondervoeding en wanhoop in haar isolement op het eiland. De laatste getuigen van haar leven vertelden dat ze in de laatste maanden volledig krankzinnig was geworden, constant met haar dode zoon sprak en imaginair banketten voorbereidde voor geesten uit het verleden. Haar lichaam, toen het uiteindelijk door de bewakers werd ontdekt, was gemummificeerd door de zilte zeebries, veranderd in een grotesk reliquie van verloren schoonheid. Op de muren van haar cel, geschreven met bloed en stukjes steen, vonden ze onverstaanbare symbolen die een taal van pijn leken te vormen, die menselijke woorden oversteeg. Het nieuws van Julius' dood bereikte Tiberius via een bode die tijdens de gehele overhandiging van het schrijven beefde.
De keizer ontving het nieuws zonder enige emotie te tonen, terwijl hij verder druiven at en een van de kinderen zijn gezwollen voeten masseerde. Hij mompelde alleen, eindelijk is ze in vrede, voordat hij beval meer wijn te brengen. Maar de meer observante dienaren merkten op dat die nacht de kreten uit zijn vertrekken louder waren dan gewoonlijk, alsof de dood van zijn vrouw een laatste rem in zijn gebroken psyche had losgemaakt. De volgende jaren zagen de volledige desintegratie van wat er nog over was van de man die Tiberius was geweest. Zijn lichaam, ooit atletisch, zwol grotesk op door overmatige wijnconsumptie en een sedentaire levensstijl. Zweren bedekten zijn hout en straalden een geur uit, die de dienaren dwong constant wie rook te verbranden. Zijn haar viel uit in plukken, waardoor een kale schedel achterbleef, getekend door donkere vlekken die op kaarten van vervloekte gebieden leken. Toen hij door de gangen van de file liep, liet hij een spoor van fysieke verval achter zich, dat de corruptie van zijn ziel perfect weerspiegelde. Paranoia werd zijn constante metgezel. Tiberius zag samenzweringen in elke sadu, verraad in elke blik, vergif in elk glas wijn. Hij liet tientallen mensen executeren op basis van alleen nachtmerries of waanideeën over voortekenen. De file werd een labyrint van vallen en geheimen doorgangen, waar de keizer zelf zich verschuilde voor vijanden, die alleen in zijn gefragmenteerde geest bestonden. Hij ontwikkelde compulsieve gewoonten, hij telde de stappen tussen de kamers, rangschikte voorwerpen in nauwkeurige geometrische patronen, fluisterde namen van doden in numerieke reeksen, die alleen hij begreep. De laatste wisjes van Tiberius waren meer geesten dan kinderen. Degenen die de eerste maanden van training overleefden, ontwikkelden een bovennatuurlijk vermogen om de stemmingen van de keizer te voorspellen, zich stilletjes door de vertrekken bewegend als dansende saduën. Ze leerden niet te huilen, niet te weerstaan, geen enkele emotie te tonen die de woede of de ziekelijke interesse van hun heer kon wekken. Sommigen ontwikkelden het vermogen om hun geest volledig los te koppelen van hun lichaam, naar gebeurtenissen kijkend alsof ze toeschouwers waren van een bijzonder duister toneelstuk. In versie vatten acreurs, toen Tiberius uiteindelijk bezweek aan de dood in Myceno, betreurden weinigen zijn vertrek. Zijn lichaam, na dagen van ontbinding door de bewakers ontdekt, was onherkenbaar, een groteske massa verrotte vlees die weinig leek op de glorieuze generaal die Germanië had veroverd. De geur van de dood had zich zo volledig vermengd met de geuren van verdorvenheid, die de file doordrongen, dat het onmogelijk was te bepalen wanneer hij precies was gestorven. Samagen fluisterden. Te Caligula, zijn opvolger, een eind die had gemaakt aan zijn leven met gif. Maar de waarheid was dat Tiberius al tientallen jaren eerder begonnen was te sterven, op de dag dat hij gedwongen werd te trouwen met een tienermeisje, die zowel zijn slachtoffer als zijn beul zou worden. Villa Iovis werd onmiddellijk na zijn dood verlaten. De bedienden vluchtten in de nacht met slechts de kleren op hun lijf en fluisterden gebeden om boze geesten af te weren. De wiskinderen die overleefden verspreidden zich over de eethoeken van het rijk, dragend onzichtbare littekens die zich in nachtmerrie zouden manifesteren voor de rest van hun leven. Sommigen werden bedelaars in de straten van Rome, anderen verdwenen volledig, alsof de aarde hen had ingeslikt. Weinigen slaagden erin een gezin te stichten of enige vorm van normaliteit te vinden. De meesten droegen een diepe melancholie met zich mee die hen isoleerde van de wereld der levenden. Latere historici probeerden de gruwelen van het bewind van Tiberius te wissen of te minimaliseren. Maar fragmenten van de waarheid overleefden in christelijke biechtstoelen, onderschepte brieven en fluisteringen die door de generaties werden doorgegeven. De villa op Capri bleef even lang verlaten, beschouwd als vervloekt door de lokale bevolking die spookachtige figuren rapporteerden, die over de terrassen wandelden bij maanlicht. Pas in de Renaissance, toen humanistische geleerden systematisch Romeinse vindplaatsen begonnen uit te graven, werden enkele van de ondergrondse kamers herontdekt
en onthulden fresco's en instrumenten, die de ergste vermoedens over wat in die stille stenen had plaatsgevonden bevestigden. De erfenis van Tiberius en Julia overstijgt het eenvoudige verhaal van een mislukt politiek huwelijk. Hun verhaal laat zien hoe absolute macht, gecombineerd met persoonlijk trauma en emotionele isolatie, mensen kan veranderen in monsters die de slechtste creaties van de fictie overtreffen. De keizer die de hoeder van de Romeinse beschaving had moeten zijn, werd haar beul, terwijl de prinses die een symbool van keizerlijke kratie had kunnen zijn, veranderde in een reliquie van lijden, dat generaties achtervolgde. Nog verontrustender is het besef dat de keizerlijke machine bleef functioneren, zelfs terwijl haar leiders moreel uiteenvielen. Senatoren namen wetten aan, generaals commandeerden, legioenen en burgers betaalden belastingen, allen deelnemend aan een systeem waarvan de kern een necropolis van onschuld was geworden. De normaliteit van het dagelijks leven bestond naast onvoorstelbare gruwelen, wat een dissonantie creëerde, die misschien wel het meest angstaanjagende aspect van deze hele tragedie is. Het verhaal van Tiberius en Julia blijft een duistere spiegel waarin we de kwetsbaarheid van de beschaving en de snelheid waarmee macht niet alleen hen die haar uitoefenen, maar ook het hele sociale weefsel dat haar draagt corrumpeert, kunnen aanschouwen. Ze waren geen historische afwijkingen, maar onvermijdelijke producten van een systeem dat mensen behandelde als zaakstukken in een kosmisch spel, waarbij de enige winnaars de dood en de vergetelheid waren. Hun verwoeste levens kalmen door de eeuwen heen als een eeuwige klacht en herinneren ons eraan dat achter elk glorieus rijk, achter elke schijnbaar welvarende beschaving, een afgrond van menselijk lijden verborgen kan zijn, die onze capaciteit om te begrijpen of te vergeven tart. In de stilte van de ruïnes van Capri, waar de wind nog steeds fluistert door de eeuwenoude stenen, is het misschien nog steeds mogelijk om de echo's te horen van die schreeuwen, die ooit de mediterrane nacht doorboorden. En misschien in die stilte vol herinneringen kunnen we niet alleen cruel vinden, maar een vreemde vorm van wijsheid, het begrip dat de ware maat van een beschaving niet ligt in haar marmeren monumenten of haar militaire veroveringen, maar in de manier waarop zij de meest kwetsbaren onder haar kinderen behandelt. De erfenis van Tiberius is een somber testament dat niet alle macht het waard is om uitgeoefend te worden, en niet alle grootheid de prijs in menselijk lijden waard is die het kan eisen.